ik laten zien hoe je een vers groensapje maakt met aloe vera. En daarvoor gebruik ik de Slow Juicer, de Angel Star en ik gebruik de blender. Ik zal eerst even laten zien hoe je de Angel Juicer opbouwt. Je hebt twee van deze met twee gaten. Nou, die passen wel simpel, passen die erop. We hebben het opzetstuk met het zeefje erin. Die schuiven we eroverheen. Het kapje. En we hebben twee bakjes. De een is voor het sap en de andere is voor het pap. En zodra die eronder staan, kan die aan. Mits de juiste stekker erin zit. En dan gaan we sappen. Dit is eigenlijk mijn basis groene sapje. En ik laat je zien wat ik er allemaal in doe. En het eerste wat er in gaat is een kopje verse spinazie. En ik probeer, eigenlijk heb ik meestal wel een vast recept. En ik probeer daar wel wat in te variëren. Maar dat lukt niet altijd. Naast de spinazie gaat erin sla. Ik heb meestal gewoon een hele krop en ik haal steeds de buitenbladeren eraf. En dan wordt de krop steeds kleiner, maar dan blijft hij wel heel lang lekker vers. En bij gebrek aan verse spinazie of verse sla gebruik ik ook wel de spinaziepoeier. Maar vers is toch wel het lekkerst. Daarnaast gaat erin bleekselderij. Meestal twee grote stengels en in dit geval worden het vier kleintjes. Nou, die steek je er eigenlijk gewoon in. En de rest doet hij zelf. Daarnaast gaat erin een stuk citroen. Waarin je eigenlijk zoveel mogelijk wit behoudt. Maar het geel eraf haalt. Geel maakt het heel bitter. Dus dat moet je wel echt lekker vinden. Ik vind het zelf niet zo heel erg geslaagd. Het gaat in een appeltje, die maakt het wat zoeter. Die heb ik hier al in stukjes gesneden. Eén appeltje. En vaak doe ik er twee peertjes in. En de peer die maakt hem zachter van smaak. Die maakt hem ook iets zoeter. Dus ja, ik vind dat ook wel heel erg lekker. Nou heb ik twee soorten peren. Ik heb toevallig alle twee in huis. Hier haal ik meestal de schil van af. Omdat ik dat donkere, ja, vind ik niet heel erg lekker. Maakt een beetje een zanderige smaak, geeft dat. Dus dat vind ik niet heel erg tof. Dus meestal haal ik dat eraf. En dan snij ik hem in vieren. En dan gaat hij er ook zo in. Ja, en dus de angel is eigenlijk gewoon zelf een werk laten doen. En dat geeft onder weiland de tijd om dingen nog even te snijden. Daarnaast gaat er straks in een flink stuk komkommer. Maakt hem ook lekker fris. En nadat het sapje straks klaar is, doe ik er aloe bij. Aloe vera heb ik gewoon een heel blad gekocht. Ziet er echt nog keurig dicht uit. Ja, de snijder komt vanaf. En er zit hier nog een biologisch stickertje om. Dat zal ik er even af pulpen. En dan doe ik er, denk ik, zo'n stuk doek erin. En waar het mij om gaat is om de gelei. En op het moment dat je dat op deze manier je lichaam in kan krijgen, dat is echt magnifiek mooi. Maar ik vind het zonde om het door de sapmachine te doen, want dan blijft er natuurlijk weinig van over. Terwijl het gaat natuurlijk mij juist om de gelei.
Dus ik haal de schillen haal ik eraf. Dat moet je even een beetje pielen. De schil is nog best wel een beetje hard. En je wil natuurlijk eigenlijk zoveel mogelijk van de gelei wil je bewaren. Eerst de komkommer er even in doen. Kan die rustig aan doorgaan. Nou, de schillen is echt niet lekker, dus je moet wel zorgen dat je hem eigenlijk zo goed mogelijk de hele schillen af hebt. En wat je dan overhoudt, is de doorzichtige, slijmerige aloe vera. Nou, die doe ik alvast in de blender. En dan doe ik daar zo het sapje bij. Ik hier even de laatste restjes erbij. Is hij klaar? Het sap kan je er uithalen. Die gaat bij mij in de blender. Bij de aloe vera. Nou, en dan komen de rest van de ingrediënten erbij. Want ja, het sapje is niet alleen het sapje. Daarbij gaat de hop extract. De hop is je celbeschermer. Dus die zorgt voor al je vrije radicalen. En die zorgt ervoor dat je je cellen gezond houdt. Ja, ik vind hem heerlijk. Hij is van David Wolf. Gaan twee pipetjes in. Daarnaast gaan de Marina Phytoplankton gaat erin. De algjes van de zee. En inmiddels is het flesje bijna op. Dus ik doe er een scheutje van in. Daarnaast gaat er in nog twee dingen. Eén daarvan is de Greener Grass van de Health Force, vind ik. En geeft hem echt een hele volle mooie smaak. En daarnaast zit er gewoon diverse soorten gras in die ik niet in mijn sapje heb. En wat erin gaat is de Warrior Foundation. En de Warrior Foundation zorgt ervoor dat je lichaam het groen wat je eet makkelijker opneemt. Dus om dat te combineren met een groene sap is natuurlijk een win-win situatie. Nou, hier gaat een volle lepel van in. En van de Warrior Foundation gaat daar ook een volle lepel van in. Daarnaast zorgt de Warrior Foundation ook voor je hormoonbalans. Dus ja, het is gewoon een heel mooi product. Nou, dan is het een kwestie van nog heel even in de blender. Hoeft niet lang te zijn. Dan is alles mooi. Dan is alles mooi gemengd. Normaal gesproken, als ik geen aloe vera heb, dan roer ik het gewoon in deze bak met een vork door elkaar heen. Nou, en dat is zeg maar het sublieme recept. Goed voor, denk ik, 1,5-2 glas. Meestal is het rond 1,5 liter. En dit is het ontbijt. En de lunch. Vaak doe ik hiermee. Ik sport hier vaak op. Ik doe het na het zwemmen, drink ik de rest op en vaak tot 1 uur of 12. En wat ik daarbij slik nog is de Warrior Greens. Dat doe ik meestal 3 capsules doe ik erbij. En dat zorgt weer ook om nog meer groene lijf in te krijgen. Dus 1 keer per dag is dit het basisrecept. En de aloe vera, ja, alleen als ik hem heb. Heb ik tarwegras, dan doe ik dat er nog door. Meestal doe ik er ook nog een stukje venkel door, maar ja, die was op vandaag. Dus daar speel ik mee. Nou, succes. Dit is het eigenlijk. Groene sap met aloe vera. En succes.